red, Ja? orange, Ja? yellow, green. Good morning, everybody. Op de meeste basisscholen is het al gewoon. Engelse les van beukers. Maar op de Montessori-school in Drachten krijgen pjutten al van 3 jaar oud de kans om deze taal te roeken. Bijna en ouders hebben er verlet van. Ja, het doel is natuurlijk dat ze gewoon Engels gaan verstaan en spreken. Nog niet schrijven of spellen, of dat is nog helemaal niet interessant. Maar gewoon spelenderwijs Engels leren. En begrijpen ze het wel? Ik hoop dat als er genoeg herhaling in zit, dat ze het begrijpen. Lucas, wat kun jij al in het Engels? Good morning, everybody. Good morning. Good morning, everybody, zei hij. Good morning everybody. En wat betekent dat? Goedemorgen, kinderen. Goedemorgen kinderen. Nee, goedemorgen allemaal. This is the butterfly, remember? Butterfly. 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 Hoe vies dat als je Engels op squallen krijgt? Leuk. Ja. Beautiful rainbow in the sky. Beautiful rainbow in the sky. Maar die bandjes binnen maar 3 hier. Is er net een gevaar dat ze te volle kennis krijgen? Nee hoor, nee. Kinderen absorberen wat ze kunnen absorberen en de rest laten ze vallen. Happy birthday to De Engelse les is voor eerst een experiment. Als het een succes blijkt, dan wil de squal het project structureel meidje.